411. (19 jaar). Beert 411 komt dansen binnen. Gevolgd bij NJ Oziva, Boers van Namen en NJ staan eigenaren. Zoon van Jasper, dan vijft ze tot uit stand 50. Lukt een grote stemmen op de vakwerk van Friese paarden. Invloed zal de komende jaren alleen nog maar groter worden. Zeer goed kunnen zonen Maaien, Bier, Oewe, Chalber, Dikkel, Epke, Mengte. Terwijl ook in 2014 al zijn eerste penzoon Jouwe werd goedgekeurd. Beert heeft niet alleen goede zonen, maar ook met name uitstekende dochters. Ze zijn van de meest consistente verervers van correct gebouwde paarden met een ruim, krachtige manier van bewegen. Dat is van alle hengsten ooit met de meeste kroon- en modeldochters. Maar liefst 45 dochters zijn kroon. Het hengst komt hierbij in de buurt 16 model. Inmiddels zijn al 59 aankomelingen sport, waarvan 4 elite. Op basis van zo'n uitstekende werving werd hij in 2014 preferent verklaard. Beschikbaar bij de broeders van Manen, Ede en ook beschikbaar bij Errietslaan in Bobbels. De kampioen van de hengstenkeuring 2006, 19 jaar. Hier is Beert 411. Ongelooflijk, wat een dag, wat een hengst. 19 jaar, dames en heren. We kunnen het nu nog even doen, maar dan met z'n allen. Probeert, dit, 411. Ja.